Welkom bij de Amsterdamse debatbattle. Mijn naam is Ezra Lynch, de winnaar van de Amsterdamse debatbattle van 2013. En vandaag jullie presentator. Hebben jullie er zin in? Ja! Yo, het is je boy Ronnie Flex en discussiëren kan je leren. Het thema van dit jaar is maakcontact. En zo ziet dat eruit. Deze 24 debathelden zijn de winnaars van maar liefst 1900 deelnemers van 55 Amsterdamse basisscholen. Vandaag beslist de jury wie de debatheld wordt van 2018. Alle debathelden, doe je best. Praat met respect tegen elkaar en mogen de beste winnen. Welkom allemaal bij de Amsterdamse debatbattle 2018. Hebben jullie er zin in? De stelling is, iemand online beledigen moet kunnen. Ik vind dat Snapchat bijvoorbeeld er zelf niks aan kan doen. Als je wilt dat online pesten gaat stoppen, dan begint dat allemaal bij jezelf. Zeker, je moet bewust zijn van wat je zegt op social media. Niemand mag beledigen. En Sylvana Simon heeft mij geïnspireerd. Want ze heeft zoveel haatreacties gekregen op de dingen die ze zegt. En dat ze dan alsnog door durft te gaan en te doen wat ze normaal doet. En te praten en kort en krachtig. Dat vind ik gewoon super. Vind jij dat je iemand geen sukkel mag noemen? Ik vind dat het wel mag, want als ik jou sukkel noem, word jij dan helemaal boos. En ik vind als iemand je zomaar wat aandoet en je durft het niet te zeggen, maar je durft het wel online te zeggen, dat je het dan wel online mag zeggen. Want anders zeg je het nooit en dan blijf je er alleen maar mee zitten met al die haat in je. Misschien gaat het per ongeluk die haatreacties versturen. En als je dat nu bij jezelf denkt hier in de zaal, stuur ik misschien zonder dat ik het zo bedoel haatreacties naar andere mensen. Of misschien doe ik het wel expres. Denk dan even goed na en vind dat knopje dat je het niet meer gaat doen. De stelling is, omgaan met emoties moet je leren. Ik vind dat je wel moet leren hoe je om moet gaan met emoties, omdat emoties en gevoelens zijn belangrijk, omdat ze je laten merken hoe het met je gaat. Ze geven aan waar je bang, boos, teleurgesteld of verdrietig van wordt. Ik vind dat je op zich je emoties wel mag delen. Alleen sommige kinderen zijn heel emotioneel ingesteld. Dan kunnen ze ook gepest worden omdat ze zo vaak huilen of juist heel veel woede tonen aan de rest. Ik wil even reageren, want u zei dat als je naar een psycholoog of zo moet gaan. Ik ben er wel een klein beetje mee eens, want in het verleden is mijn moeder overleden en toen ging ik ook naar een soort van psycholoog om erover te praten. Ik was klein en ik wist het niet zo echt goed, maar ik ging wel de hele tijd huilen. Maar ik wist niet om wat ik ging huilen. Daarom moest ik naar een speciale psycholoog om erover te praten en zulke dingen. Daarom vind ik het wel fijn dat kinderen naar iemand kunnen gaan om hun emoties ook daar zo te uiten en niet alleen bij hun ouders. Want hun ouders hebben ook veel meegemaakt. De stelling is, scholen moeten ervoor zorgen dat hun leerlingen regelmatig kinderen van andere scholen ontmoeten. Het is altijd handig om met bijvoorbeeld een middelbare school of een school met kinderen die gehandicapt zijn. Als je die ontmoet, kan jij bijvoorbeeld leren omgaan met mensen die gehandicapt zijn? Of leer jij wat je moet doen op een middelbare school? Wij hadden vroeger Down-kinderen bij ons op school. Maar daardoor heb ik wel geleerd hoe ik met dat soort kinderen moet omgaan. Ik vind eigenlijk dat het verschilt. Op sommige scholen gaan ze regelmatig naar andere scholen toe. Maar daarvoor is het ook discussiëren kun je leren. En het thema maak contact. Hier maken we contact met kinderen die allemaal op andere scholen zitten. De stelling is, digitaal contact is even waardevol als in het echt. Ik ben het mee oneens, want als bijvoorbeeld iemand zegt dat hij het heel grappig vindt en dan zo'n lachsmiley stuurt, dan weet je niet zeker of hij echt aan het lachen is of gewoon aan het glimlachen is. En als je met elkaar bent, dan weet je dat wel. Ik ben er mee oneens, want stel je voor je bent op iemand verliefd. Wat wil je dan liever? Een emotie die je een kus geeft of een echte kus? Dus daarom vind ik dat minder dat
in het echt gewoon veel beter is. Ik wou er ook nog bij toevoegen dat mensen digitaal veel makkelijker kunnen liegen. Kan je zelf eigenlijk nog wel discussiëren? Nee, heet helemaal niet goed eigenlijk. Ik kom niet zo goed uit mijn woorden en ik praat meestal ook vanuit mijn gevoel. En juist wanneer je uit je gevoel praat, dan wordt het allemaal een beetje moeilijk om jezelf goed te formuleren. Ja. Dus ik ben er niet echt een held in. De stelling is, alleen als je contact maakt met andersdenkenden, leer je om de wereld beter te begrijpen. Je kan natuurlijk veel weten via de krant, tv en het internet, maar die praten niet terug. En ik denk dat dat belangrijk is, dat je met elkaar in discussie gaat, een gesprek aangaat. Dat je echt met elkaar veel dieper op de onderwerpen kan ingaan die jij zelf interessant vindt. Ik ben wel een beetje van mening verwisseld van wat ik eerst had. Want eerst dacht ik dat als je heel breeddenkend bent opgevoed, dat je niet meer nodig had. Maar nu denk ik wel dat ik kan het wel nodig hebben, want er is dan ook een nadeel aan. Want soms denken sommige mensen te extreem rechts of te extreem links. En dan zetten ze elkaar juist tegenover elkaar. En dat vind ik niet goed. Je moet samen tot de conclusie leiden en niet in elkaar gaan fitten, zodat er geen conclusie wordt. Sommige kinderen kijken sneller naar het verschil dan naar de overeenkomsten. Daarom vind ik dat je dat net als bij dit debat, we kunnen discussiëren omdat we allemaal andersdenkende zijn. En dat we allemaal gewoon een andere cultuur en ander geloof hebben. Eigenlijk hadden we aan het begin al een klein beetje een oogje op deze debatveld. Het begon gelijk sterk. Taken. Yeah. Nummer 2 is Gerry. In het debat kenmerk je je vaak als je een gewaagd standpunt behoorlijk voor het voetlicht weet te brengen. En degene die dat het beste kon, was Tobias. Had je verwacht dat je zou winnen? Beetje wel, maar ik wil echt heel erg meester Stijn bedanken. Laat even horen hoe je je voelt. Heel blij! Ik was zo verbaasd gewoon over hoe goed iedereen is. Zeg maar, het niveau ligt zo hoog en dit is dan de finale, weet je. Dus ja, het is echt bijzonder gewoon. Er waren heel veel goede debathelden vandaag. Maar wat ik het leukst vond om te zien is dat doordat we zoveel verschillende rondes hebben, dat je ook iedereen een beetje ziet groeien. Dus in de eerste ronde is het misschien nog spannend. Ben je door naar de volgende ronde en dan denk je ineens, oh ja, zo werkt het op het podium. En dan wordt iemand soms wel gewoon wat beter. Wat ik ook goed vond aan deze debat is dat hij af en toe een vraag durfde te stellen. Dus daar ging ook echt de discussie aan. Wauw, dat was alweer de 11e Amsterdamse debatbattle. Op naar 2019. Wil jij daarbij zijn? Meld je dan aan op de homepage van Discussiëren Kun Je Leren. Tot volgend jaar!